Het Amerikaanse volkslied en het Wilhelmus wienen wazen te jong te jaren bij VVONT. De twee teams van de Meiden Voetbalacademie Nederland namen het in 2 wedstrijden op tegen 2 teams van de Dutch Soccer School uit Amerika. Dat het vrouwensvoetbal in de lift zit, vernemen ze ook bij de academie. De groep vrouwen die wij hebben, dat binnen nou een liedje zondag steeds, maar ja, die zijn zelf al fanatiek, die willen verder komen. Dat het Nederlands elftal daar goed gaat, ja, dat telt natuurlijk wel mee met alles. De goede prestaties van het Nederlandse vrouwensalvertal zorgen dus voor een soort positiviteit. Wat erbij komt is dat heel iets meer famkes voetbalprof willen. En waarom voetbalst bij de Meiden Voetbalacademie? Jere, zeg maar? Ja, gewoon om beter te worden en gewoon prof te kunnen worden. Is dat een droom of is dat echt een doel? Ook mijn doel en mijn droom natuurlijk. Beter worden en uiteindelijk bij de top komen. Ja, dat. Hoe lang voetbalst je al? Sinds mijn 7e of zo, ik weet het eigenlijk niet. Heel lang. En hoe oud ben je nou? 14. Dus de bestaan hier al dwanden en dan had ik één doel als prof? Ja. Dan even naar de Amerikaanse voetbalsters. Die binnen tegen verrast over Friesland en Havjelden. It's kind of crazy because now I can say I'm an international soccer player, so that's fun, but yeah. And how do you experience the fields here? Is it different than in the United States? Yeah, so far the turf I played on has been like way nicer than the stuff in the US, since we usually have to play on football fields, so the quality is way nicer. How is it to play in the Netherlands? Because you've played a match earlier today. I think it's so much different. I think like everything has a higher experience in the Netherlands because the fields are better, and just the experience is much funner. We also have locker rooms, something that we don't have in the US. But so far it's been amazing. De Meiden Voetbalacademie is nu zo'n 4 mannen los en het ledental is al groeid te haast 20. Oprichter Jos Miedema is dan ook tiegengrutsk en is blij dat hij mij helpen kan in de ontwikkeling van de voetbalvrouwen richting de top. Maar de kracht leidt er bij u echt in dat wij persoonlijke aandacht gaan en een persoonlijk plan opstellen voor elk individu dat we de haaswezen in de academie om te zien waar ze, hoe vier ze komen kennen. En de hele wijde nata, die willen we eigenlijk zo faciliteren dat ze letter instromen kennen bij de belofte bij de BVO's. Uiteindelijk eindigt de wedstrijd van NVA onder tredjen tegen DSA in 1-2 voor de Amerikaan. Beide ploegen wie nog wegen. Vandaag 1-2 verloren. Kun je daar dan nog lang van balen of is het gauw weer door? Nou, het is wel van balen het komt een beetje door mij. Ik spaaste niet naar de keeper toe. Het is wel jammer, ja, maar het kan gebeuren. Goed, je bent achterin wel de rots in de branding volgens mij de hele wedstrijd verder geweest. Ja, dat is zeker waar. Ik heb wel wat tegengehouden. Ja. Het kon minder, zeggen we dan op Fries. Ja, dat kon minder.